Ja, het is gewoon een life-changing event geweest. Waar ik heel dankbaar voor ben. En het was ook heel kut. En het was ook pijnlijk. En niet leuk. En ik heb echt wel een jaar gemist. Maar aan de andere kant ook niet. Want ik heb er zoveel voor teruggekregen. En ik denk dat in die end het zich echt wel gaat uitbetalen ook. Het betaalt zich nu al uit. Niet op geldniveau, maar wel dat er dingen op mijn pad komen waarvan ik denk... Ja, dit had ik misschien wel niet kunnen doen als ik niet dat jaar had gehad. Ik ben wel gewoon een stukje wijzer geworden, denk ik. Weet ik. En dat maakt dat, dat ik alle dingen die ik nu doe ik gewoon met veel meer geluk of zo. En ook intentie. En het klopt gewoon wat meer. Ja. Ik was gewoon echt kapot aan het gaan. Maar dat was ook wel het ziektebeeld. Dus dat was ook wel van... Je kan eigenlijk de onderzoeker die dit heeft in kaart heeft gebracht... Die zei ook eigenlijk is de enige manier cold turkey. Want je kan niet afbouwen. Want je lichaam wil elke keer weer die corticosteroïden. En als je dat elke keer weer een beetje geeft... dan gaat hij elke keer weer daarop door. En ja, dus je moet gewoon in één keer stoppen. Heel diep gaan. En dan daarna is het beter. Gisteren was ik naar het ziekenhuis. Toen werd ik ontslagen uit het ziekenhuis. Nog nooit ontslagen, maar deze keer was ik heel blij. Want toen ik ziek werd, toen kreeg ik, dat heet topical steroid withdrawal. En dat is eigenlijk het afkicken van corticosteroïden die in heel veel medicijnen zitten, maar met name ook in eczeemzalf. Dat is een fenomeen wat best bekend is in het buitenland, maar in Nederland nog niet erkend. En ik had tegelijkertijd ook een bijna leaky gut syndrome. Dus dat betekent dat je darmwand helemaal bijna geperforeerd is. En dat heeft met elkaar te maken. Alleen in ons ziekenhuissysteem zijn dat gewoon nog 2 verschillende afdelingen. Alleen toen op een gegeven moment ging ik op een weekend met vrienden. En toen dacht ik neem die zalf eens niet mee. Want die tube was vastgelijmd aan mijn lichaam. Ik had altijd zo'n tube mee. En ik dacht, ik neem eens niet mee. Kijk eens wat er gebeurt. En de laatste dag van het weekend werd ik wakker. En ik had weer overal die rode vlekken. En toevallig had ik de avond ervoor een filmpje gezien van iemand die vertelde over topical steroid withdrawal. Dus het afkicken van die topicale, dus spullen die je op je huid speelt, corticosteroïden. En toen dacht ik eigenlijk, oké, ik ben wel bereid om erin te gaan. Wat is dit dan? Want ik vond het gewoon een heel raar idee dat ik zo afhankelijk was van een medicijn. Maar wat er eigenlijk gebeurde was dat mijn huid gewoon open lag. Dus mijn huid was super dun. Ik had overal mijn huid top tot teen helemaal rood en geïrriteerd. Ik kwam allemaal vocht vrij, waardoor mijn huid helemaal kapot ging. Dus ik kon niet meer douchen. Ik sliep ook niet meer door de kriebel, want ik had gewoon constant jeuk, de hele tijd overal. Mijn haar viel uit, mijn wenkbrauwen vielen uit. Ik had overal sneetjes en dingen, gewoon random. Ja, dus ik denk dat afkicken dan van die zalf, dat is dan een soort van stap 1. Dat is hoe je dan erin rolt. En dan kom je jezelf gewoon heel hard tegen. Want de oplossing... Sowieso is het ziektebeeld nog niet heel bekend. Dus het is van afwachten. En je begeeft je een beetje in niemandsland. Want niemand geeft je kaders. Dat kan je alleen zelf doen. En dat is misschien ook uiteindelijk wel mijn redding geweest. Dat ik niet gelijk in een hokje geplaatst kon worden met... dit is wat je hebt en dit is wat je daarvoor nodig hebt. Maar dat ik daardoor juist heel erg mijn eigen pad kon bewandelen in... wat voel ik dat mijn lichaam nodig heeft. En wat ik vervolgens heel erg tegenkwam is dat ik het echt zo moeilijk vond... dat ik opeens niet meer eruit zag zoals ik eruit zag. Dat ik niet meer de sociale kring had. Dat ik niet meer kon studeren. Dat mijn prestatie... En toen ontdekte ik opeens... Wow, ik heb mijn hele identiteit gebaseerd op deze 3 dingen. Die heb ik nu niet meer. Wat blijft er dan over? En ben ik daar oké mee? Nou, antwoord nee. Echt helemaal niet. Heel veel afgunst. Ik vond dat echt afschuwelijk. En dat was eigenlijk de eerste stap naar... Oké, misschien komt dit me ook wel op mentaal niveau iets brengen. Van hoe ga ik nou eigenlijk met mezelf om? En waar sta ik nou voor? Wie vind ik nou eigenlijk dat ik ben? En toen kwam ik op een gegeven moment
in het proces dat ik naar Erik ging. En Erik is, noemen we een energetisch coach, ik weet niet. Hij heeft mij gewoon begeleid. En hij zei van ja, je moet gewoon heel erg diep gaan kijken waarom je jezelf ook zo zielig vindt. Ja, want je lichaam is ziek, maar jij bent niet ziek. Dus ga dat maar splitsen. En dat heeft uiteindelijk, ben ik daar heel veel naartoe geweest. Elke maand ging ik daar op een gegeven moment naartoe. En dat gaf mij gewoon heel veel inzicht in dat ik, voordat ik ziek werd, misschien wel al ziek was. En dat ik het misschien mijn ziekte niet moest zien als iets super afschuwelijks, maar ook als iets wat me kon brengen. Nou ja, door dat hele proces door te lopen van oké, misschien op de oppervlakte, op het fysieke niveau ben ik ziek en heb ik dit en dit en dit. Dat is allemaal heel vervelend. Maar als je een laag dieper kijkt naar oké, wat gebeurt er op je mentale niveau of op noem het je spirituele niveau of bij je hart, dan werd dat steeds beter eigenlijk. Dat ontsteeg ook die hele fysieke staat heel snel. Van, dat ik heel snel op een gegeven moment echt dacht, ik ben gewoon echt heel gelukkig. Mijn fysiek was niet heel gelukkig, maar ik was wel heel gelukkig. En dat ik die twee los kon koppelen, dat heeft uiteindelijk zoveel gebracht. Want toen was ik gewoon in mijn hoofd, had ik gewoon rust. Ik dacht gewoon, het is goed zo, weet je. Dit is gewoon wat het is. Ik was er helemaal oké mee. Heel veel wandelen en gewoon mijn cocon en alles. Gewoon een soort van veilige bubbel natuurlijk ook. En dan volgt je fysiek op een gegeven moment vanzelf. En ik denk dat dat ook voor iedereen anders is. En daar hadden we het ook al over gehad. Maar dat mijn pad is niet het pad van een ander. Alleen ik moest echt nog wel wat trauma's doorwerken om echt gelukkig te worden. En ik leefde een beetje op een half pitje. En heb nu ontdekt waar dat volle pitje zit. En waar ik dan dus echt heel gelukkig van word. En waar ik blij van word. En waarom ik hier ben. En daar voel ik me gewoon veel sterker in. En ik denk dat als ik niet dat innerlijke werk had gedaan, of niet dat proces was aangegaan, ook met wat er allemaal in mijn kop afspeelde en hoe ik me voelde daarover, dat ik dan heel langer ziek was geweest of wel medicijnen had gebruikt. En er dan uit was gekomen. En dan had het ook misschien een doel gediend. Ik was aan het begin heel erg fel over en had ik heel erg mijn ideeën. Terwijl nu denk ik, ja, weet je, als je wel medicijnen neemt, dat is ook niet slecht of zo. Ik ben heel blij ook dat er medicijnen zijn voor andere dingen en andere mensen. Maar het was voor mij niet wat me diende of zo. Ook omdat ik mijn hele leven al medicijnen slikte. Dus ik was gewoon echt hartstikke afhankelijk van al die tubes en potjes en pillen die ik elke maand haalde bij de apotheek. En daar wilde ik ook gewoon vanaf. Want naast die zalf ben ik ook afgekikt van al het andere. Ik slik zelfs geen paracetamol meer. Ja, dat is een beetje overdreven, maar ja, dat is echt zo. Ik sta ook, denk ik, veel meer in contact met wat mijn lijf wil en nodig heeft of zo. Dat als ik hoofdpijn heb, dan is het niet dat ik een paracetamol moet nemen. Of dat ik gewoon hoofdpijn heb. Nee, dan is het waarschijnlijk dat ik iets aan het doen ben waar ik helemaal geen zin in heb. En waar de intentie verkeerd achter is. Of dat ik in relatie met andere mensen me niet uitspreek. Of niet mijn gevoel volg. Nou, dan krijg ik hoofdpijn. Of, ik krijg dan eczeem. En dat is bijna een soort van marker van, let eens even op, wat ben je nou aan het doen? Dat ik echt vervloek soms. Maar dan tegelijk ben ik er ook heel blij mee. Want dat brengt me ook heel veel. Dat maakt dat ik elke keer weer een soort van dat ik leer op het goede perron uit te stappen. In plaats van elke keer mijn halte te missen. Ja, ik ben dankbaar voor mijn ziekte. Zonder die ziekte was ik misschien nog wel veel zieker geworden later. Ofwel fysiek, ofwel mentaal. En dat ik dit allemaal heb mogen leren op mijn 24ste. Dat is gewoon wel, ja, ik vind dat gewoon gaaf of zo. Dat ik nu weet dat ik de rest van mijn leven deze kennis meeneem. En deze, deze ervaring. Ja. Vond je dit leuk om te zien en wil jij de Gift of Illness ontdekken? Dan kun je door middel van een financiële bijdrage helpen
de campagne te realiseren, zodat er meer korte films gemaakt kunnen worden, wat leidt naar een lange documentaire. Om inzichten te kunnen verschaffen hoe om te gaan met de uitdagingen die we kunnen ervaren met ziekte. En hoe we daar juist van kunnen groeien. Of wellicht heb je zelf zoiets ervaren en wil je dit graag delen. Dan kun je contact opnemen.